Mijn taak is, als kwartiermaker maatschappelijk, om te zorgen dat er politiek draagvlak is. Dat er een lobby wordt gedaan om te zorgen dat de mensen in ieder geval dit mooie museum gaan steunen. Maar belangrijk is dat je mensen in gesprek brengt met elkaar. En dat de mensen zelf ook vertellen wat zij belangrijk vinden dat in het museum moet komen. Vanaf het begin is het duidelijk dat de taken, draagvlak, een netwerkmuseum. En het eerste is ook dat we hebben gezegd tegen elkaar, mevrouw Brandon en ik, dat je gelijk naar de eilanden moet en ook naar Suriname. Je kan niet praten over, je kan geen slavernijmuseum creëren in Nederland en niet spreken met de mensen waar het eigenlijk over gaat, de landen over zee waar het over gaat, dat je eigenlijk hoort hoe zij invulling willen geven of zouden moeten geven, waar wij rekening mee zouden moeten houden om te zorgen dat het museum er goed staat. Dus in die hoedanigheid hebben wij toen benaderd ook de verschillende gevolmachtigde ministers, de heer Violines, de heer Thijssen en de heer Manuel, de gevolmachtigde ministers die ons eigenlijk hebben bijgepraat en ons hebben gesteund en hebben geholpen met het organiseren van onze dienstreis naar de eilanden toe. Ik denk dat het heel belangrijk is dat zonder hun informatie en hun steun hadden we de overtocht niet zomaar gemaakt. Maar we wouden zeker van hun weten als het wel kon, wat wij voor ogen hadden. Wij hebben gekozen voor een bottom-up approach. En dat betekent niet dat wij achter onze computers zijn gaan zitten, dat willen we niet, om achter die computers te bedenken wat het zou moeten zijn en vervolgens uitrollen, zowel in Nederland, maar ook op de eilanden en eventueel Suriname. We hebben gezegd, wij willen horen van de mensen wat zij vinden dat in het museum zou moeten komen en hoe ze vertegenwoordigd zouden willen worden. Dat hebben we gedaan op alle 6 eilanden. We zijn begonnen op Sint Maarten. We zijn daar hartelijk ontvangen door de gouverneur, maar ook door de minister-president, die uitgebreid met ons heeft gesproken. We hadden een afspraak voor 3 kwartier, het werd 1,5 uur, bijna meer dan dat. Maar zij heeft de tijd genomen om ons uit te leggen in welke fase Sint Maarten eigenlijk zit. En dat hebben we ook begrepen heel duidelijk, dat je de tijd moet nemen. Dus ook al bedenk je vanuit Nederland, hoe zou je dit eigenlijk moeten aanpakken, betekent ook gewoon, zeker na 19 december, dat ook net genoemd is, dat je niet zomaar binnen kan komen en denken dat iedereen voor je klaar staat, omdat er nu een proces is die in Europa of in Nederland al lang gaande is. Nee, je dient dan ook als kwartiermakers goed te luisteren naar de signalen die je krijgt uit die gemeenschap. Maar datzelfde hebben we ook gedaan in Sint Eustatius. En we zijn daar ook hartelijk ontvangen. Datzelfde hebben we ook gedaan op Saba. En vervolgens zijn we naar Aruba gegaan, waar de minister-president van Aruba ons met liefdevol heeft ontvangen, maar tijd heeft genomen om ons uit te leggen wat er speelt op Aruba, wat de signalen zijn die zij heeft gekregen uit de samenleving. En hetzelfde is ook gebeurd op Bonaire. De bestuurders daar hebben ons ontvangen, maar de mensen, we hebben op elk eiland hebben we ook participatiebijeenkomsten gehouden, waar we met de mensen in gesprek zijn gegaan. En datzelfde is ook gebeurd op Curaçao, waar we hartelijk ontvangen zijn, ook door de gouverneur en ook door de ministers. En ik moet u zeggen, voorafgaand in het hele traject zijn er toch een paar mensen die ik ook wil noemen. Hier uit de Kamer zijn er een paar mensen die ons echt hebben geholpen om dingen op te kunnen zetten, om de reis te kunnen maken en ook beter te snappen hoe de politieke werkelijkheid ligt, ook in Den Haag. Salima Belhaj wil ik noemen. Ze is vanaf het eerste begin, samen met Jorien Wuiten, hebben zij ons begeleid, hebben ons genomen, hebben met ons gediscussieerd, maar ook Atje Kuiken, Rutger Groot-Wassing als wethouder uit Amsterdam en Touria Miljani. Dat zijn de mensen die eigenlijk vanaf het begin met het hele museum en het hele dossier, dit vrij ingewikkeld is, kan ik u vertellen, en alle emoties die daarbij komen kijken. En dat is verschillend op ieder eiland, maar ook in Nederland, in al de verschillende steden waar we zijn gegaan. Want we gaan er ongeveer 25 steden in Nederland lopen wij af. En we hebben de mensen gesproken als kennismaking op de 6 eilanden. Maar de bedoeling is, hebben ze ook beloofd, dat na een bepaalde tijd, als we de dingen beter in kaart hebben gebracht, dat we ook terugkomen om terug te rapporteren en hun voor te leggen wat we hebben bedacht. En te vragen als dit het is, als zij zich daarin kunnen vinden.
Ik denk dat het ook belangrijk is om te noemen dat op ieder eiland hadden wij local heroes die voor ons het programma hebben samengesteld. Op Sint Maarten was het Amaris Richardson. Op Saba was het Elsa Petersen. Op Curaçao was het Marlon Reina. Op Bonaire was het Rudy Domacacé. Op Aruba waren het er 3, Yolanda Richardson, Alice van Romond en Jonathan Vieira. En op Sint-Eustatius Remy Richardson. Zij waren onze oren en ogen en hebben eigenlijk het programma samengesteld met ons en voor ons. En hebben ons geholpen om te zorgen dat we in ieder geval bepaalde plekken konden bezoeken. Maar ook dat we de juiste mensen konden spreken. In Nederland hebben wij een bureau die ons daarbij helpt. Dat is het bureau BKB. En die zorgt in alle steden om te zorgen dat we in Middelburg, waar we komende week naartoe gaan, maar ook in Den Haag, in Utrecht, in Groningen, overal waar wij gaan, dat zij in ieder geval zorgen dat local heroes ook vanuit die steden dit thema aan de kaart stelt en te zorgen dat we met de mensen in gesprek kunnen gaan.